Nou, daar komen ze hoor. Hey! Macho mens. Nou, zie je die aan de zeeboom, joh. Kijk hoe hard hij nou kan. Oh, zo heb ik het wel, hè? Dat is geen grap, hè? Beetje bang, hè? Nee, alsjeblieft zeg. Are you from here, from Turkey? Men, No? kan je hier Yeah? even stilstaan? Yeah, but Kan ik even een foto maken? you're not fully Turk, isn't it? Are you Turk? Only Turk? Yeah? Okay, because your face and... Yeah, it's about that. I'm me from the west. Okay. Oh. So, like if you know, they are from the east. Okay, good. You look like a bit like a Yeah. face. Ja. Hey. Bigger, yeah, bigger you. Bigger than other Turks. Oh, yeah. You know what I mean? think so. Yeah. Oh ja, goed zo. Als we gewoon vol gas gaan, Ja? en ze donderen er vanaf, dan zie je dat die glijbaan. Nee joh. Hey, carry your head. Zou je nog niet zijn? Dan moet je een petje Je bent omdraaien. andersom. If you're gonna go with the full gas, Dan raak je hem kwijt. ja, laat maar zitten, een dikke kop, vet head. Ja, vet, hè? Hey, we gaan maar vol gas, Jos. Wat gebeurt, zijn wij er toch fun? Ja, maar wat denk je wat een klap in je maakt? Kom maar goed. Zoals dat. Het is leuk voor op de film. Ja. Ja. How many cc is that? 1100. 150. 1100? Why so heavy? These engines are 4-stroke.